PS hè? Ja, ja, wel even. We moeten wachten hun maar. Rubbet! Geheim! 8! Voorwaarts! Mars! Afdeling! Halt! Tamboermajoor Driesens van Schutterij Sint-Johannes Sint-Clemens te Merkelbeek met optochtnummer 37 meldt de drumband present om uit te treden in de tweede divisie sectie A. Wij zullen voor u ten gehore gaan brengen Popdrive van de heer Visser, stilstaand werk Steps Ahead van de heer Schipper. Verder heb ik nog als mededeling dat onze cymbalist wegens omstandigheden vandaag niet aanwezig is. Ook wordt de bassdrum vandaag gespeeld door onze tenor met die partij. Ik wacht op naar de orders. We spelen wel marcheerend weg.